Kijk eens hoe mooi dat de natuur is waar wij weer aan het wandelen zijn. In Herkenrode zijn we hier nu aan het wandelen. En kijk eens hoe prachtig dat de natuur is. Ze zit er echt middenin. En mijn schatje is er ook bij. En ja, ik heb nog geen intro gedaan. Blauw duimpje. Probeer nog eens op de abonneerknop te klikken. De mensen die nog niet geabonneerd zijn, zeker doen. Dat ik toch richting de 2000 kan gaan. Dus ik kan nog niet direct heel hoog zeggen van 10.000. Nee, eerst 2000. Ja, oké. En vergeet het niet om een belletje te drukken. Voor dat de video te horen wanneer dat er een nieuwe video online komt. En we hebben het wel het riskant gemaakt. Kijk eens naar de bewolking. Het is redelijk goed bewolkt. Af en toe de zon. En hier en daar een lekkere vlindertje. Een mooie vlinder. Nou, een klein beetje schuins en dan recht. Ja, voor die pijl zo staan. Ja. Die kant of die kant? We pakken die kant. Ja. Oh, leuk, ja, bandje blijven zitten. Schat, dat staat nu wel op de vlog, hè? Ja. Ik heb een vogel. Hoe mooi dat het hier is geworden op de suite van Kapermolen in de Japanse tuin. Dat was hier, dit was vroeger echt de Japanse tuin, maar die is blijkbaar weg. Heel raar. En ja, daar zijn mijn eendjes. Oh, toch zo schattig. Mooi rondloop, duifjes. Heel schoenen duifjes. En een mooie bruine. Zo mensen, Christian is ook terug naar huis toe. We zijn dan samen gaan wandelen. Ik ben Chris, noem maar op. Ja, dat is alles eigenlijk. Waarom zeg ik noem maar op? Ik weet het niet. Dan zijn we nog even gewoon naar Alex Matthijs gaan iets gaan eten. En ik zei het u, we gaan wandelen, gaan eten. Ik heb totaal nog geen tijd gehad om mijn vlog van gisteren, de foute dag, in elkaar te steken. Dan, ja, dus er gaan twee vlogs morgen online gaan komen. Dus die van vrijdag en die van zaterdag, in de dagtijd weer al. Dan hebben we eentje van om 5 uur en dan eentje om 7 uur. En voilà, bij deze. Weten jullie dat? In deze vlog excuseer ik mij dus allemaal van dat het niet gelukt is voor, ja. Voor een inlander te krijgen voor mijn tijdstip. Sorry, nogmaals. Ik ben nu terug richting Bea aan het rijden. Want ik heb Chris niet bij mijn thuis afgezet en nu ben ik Bea terug gaan halen.
dus bij deze. Dan weten jullie dat ook al. Ik zie jullie allemaal straks terug. Beste kijkers, gisteren was het nog redelijk laat geworden met de foute party in quarantaine. Ik heb het ook wel redelijk zitten te volgen op mijn gsm. Ik ben redelijk moe geworden dan. Deze morgen stond in één keer ook Chris aan de deur. Dan hebben we nog van allerlei dingen gedaan. We zijn gaan wandelen. Ik samen met Bea en Chris. Daarna zijn we nog iets gaan eten en al. Ik heb dus totaal, maar ook totaal geen tijd gehad om de vlog in elkaar te steken en de vlog te uploaden op YouTube. Dus bij deze gaat er dus een dubbele vlog morgen aanwezig zijn. Ene vlog om 5 uur en de andere vlog om de gebruikelijke tijd om 7 uur. Mijn oprechte excuses. Sorry daarvoor, ik heb soms daar ook geen tijd voor. Dus zoals de andere YouTubers, die hebben nog andere mensen die ook voor hun werken. Wat ik dus weer al niet heb om al voor te kunnen monteren en het online te zetten. Dan weten jullie dat. Dus ik moet alles, maar ook echt alles op mijn eentje doen. Dan weten jullie dat. Maar ik doe het nog altijd met liefde. Maar soms kan er zo'n vlog niet tijdig online krijgen dat ik voor mijn eigen moet werken. You. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Erase all of these broken dreams in flight. And we'll fly. Oh, we'll fly. Away, away, away. Yeah, we'll fly. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de timeslap.
Ja, dus wat ga ik nu nog doen? Ja, ik ben nu dus nog bezig, nog richting naar mijn thuis aan het rijden. En dan ga ik nog naar Enzo Knol kijken. De vlog nog in elkaar steken, hoogstwaarschijnlijk. En dan richting slapen. Oftewel, morgen vroeg ga ik de vlogs heel snel allemaal in elkaar steken. Zowel die van gisteren als die van vandaag. Dan is dat ook allemaal in orde. En dan is dat ook weer perfect online gekomen. Dus mijn excuses nogmaals dat ik ja, omdat ik te laat ben geweest voor de foute dag. Maar ja, maakt niet uit. Vergeet geen blauwe duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog online gaat komen. Bij deze, ik zie jullie allemaal morgen terug. Yo!